belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Verschillende zorginstellingen op Curaçao kunnen het vanaf volgende maand lastig krijgen als de overheid de korting op de subsidies gaat doorvoeren. Het gaat onder meer om instellingen zoals Birgende Rosario. Die ontvangt nu 720.000 gulden subsidie per maand. Dat wordt vanaf volgende maand 170.000 gulden minder. Binnen het parlement zijn er al zorgen over de gevolgen van deze bezuinigingen. Vorige week werd bekend dat er beslag is gelegd op de rekeningen van de Stichting Geestelijke Gezondheidszorg Curaçao, de voormalige Capriles Kliniek. Dit is een gevolg van langdurige belastingachterstanden, maar bij het personeel ontstond er onrust over het betalen van de salarissen. Vandaag meldt de Extra dat de GGZ hoopt tot een akkoord te komen met de ontvanger, zodat in ieder geval de salarissen betaald kunnen worden. Daarna moet de GGZ gaan afspreken met de minister om te kijken of de tarieven verhoogd kunnen worden. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais da comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800 035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Venezolaanse migranten worden nog steeds mishandeld op het eiland. Dat zegt de directeur van Human Rights Defense Curaçao, Ietke Witteveen. Ze reageert op het rapport van Amnesty International dat 2 weken geleden over dit onderwerp uitkwam. Volgens Witteveen is er nog steeds sprake van schending van mensenrechten van Venezolanen op Curaçao en daar moet een einde aan komen, aldus Witteveen. Onbekenden hebben afgelopen weekend in de Calle Turmolina een auto en een huis onder vuur genomen. Daarbij raakten 2 mensen gewond. De man en de vrouw moesten behandeld worden in het ziekenhuis. De politie onderzoekt de zaak en heeft al veel kogelhulzen in de Calle Turmolina aangetroffen. De directie van de SDKK-gevangenis ontkent geruchten die op sociale media de ronde deden, als dat er een gevangene 4 vingers zou hebben verloren omdat hij niet de juiste medische zorg had gekregen. Volgens de SDKK-directie klopte niks van het verhaal. Ze benadrukken dat de man al 4 vingers miste toen hij werd opgesloten in de gevangenis. Er geldt nog steeds een avondklok op Curaçao, dus vinden er nog steeds controles plaats. Afgelopen weekend werd een Chinese toko in Palu Blanco gesloten voor meerdere dagen, omdat de toko zich keer op keer niet aan de regels hield. De voordeur ging wel op slot, maar ook na 11:30 s'nachts werden er nog steeds spullen via een zijdeur verkocht. Daar heeft de inspectie nu een stokje voor gestoken. Het parlement van Aruba praat vandaag over een aanpassing van de wet voor wat betreft integriteit van ministers. Dat is belangrijk, al dus veel parlementariërs, omdat daarmee een halt kan worden toegeroepen aan de verschillende corruptiezaken die er de afgelopen periode op het eiland zijn geweest.
Volgens Michael Mansour van de politieke partij Action Bintiyoen moet er nog een stap verder worden gezet en moet er ook een minimum-eis aan de opleiding van ministers worden gesteld. Volgens hem moeten ministers op Aruba voortaan minimaal een hbo-afleiding hebben afgerond. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.